Wow, dan moet ik zo erg doordenken. Wel even hoog eigen risico. Is het nog wel van deze tijd om mensen eigen risico te laten betalen voor een zorgverzekering? Ja, ik denk het wel. Ik denk vooral als je te vaak de verzekering nodig hebt, dat je zeker iets zelf moet bijdragen. Nou, ik denk eerlijk gezegd van wel, want de zorgkosten stijgen de pan uit. Ja, natuurlijk al jaren, maar het is heel hoog. En ik denk dat het eigen risico toch wel een mooie manier is om dat allemaal een beetje te beperken. Mijn moeder die is chronisch ziek, dus die betaalt elk jaar gegarandeerd gewoon al haar eigen risico. Maar bijvoorbeeld ik heb migraineaanvallen en daarvoor betaal ik dan eens in de zoveel tijd moet ik iets kopen. Ik denk dat het nog steeds wel van deze tijd is, maar dat er misschien wel wat aangepast moet worden in de regels en in hoe het gecontroleerd wordt. Ik heb die dingen wel nodig, maar het is niet erg dat ik daarvoor moet betalen. Maar mijn moeder moet elk jaar gewoon de hele eigen risico betalen. En dan denk ik, daar kan verschil in komen. Ik vind dat niet echt iets van deze tijd. Al heb ik daar ook meteen dat ik denk, hoe zou het dan wel moeten? Want dat zal natuurlijk daar moet je dan ook een antwoord op hebben. En dan heb ik geen antwoord op. Voor mensen die echt chronisch ziek zijn, er kan wel iets van verandering voor het eigen risico in komen. Ja, de zorg blijft steeds duurder worden. En als je dan ook nog gaat zeggen, nou dat eigen risico gaan we afschaffen, ja, dan wordt het wel heel onbetaalbaar. Zou jij met een hoog eigen risico minder snel naar het ziekenhuis gaan? Ja, ik zou daar niet op letten. Als ik het nodig heb om naar het ziekenhuis te gaan, zou ik gewoon gaan. En dan maakt het niet zo. Dan maakt mijn gezondheid meer uit dan dat eigen risico. Als je zorg nodig hebt, moet je die zorg krijgen en ook gebruik van gaan maken. Dus ik denk niet dat dat een reden is om te gaan zeggen, ik ga minder snel naar het ziekenhuis. Zelf zou ik dat niet doen, maar ik zou niet weten hoe dat in de realiteit voor de meeste mensen is. Dat vrees ik van wel, ja. Ja, als je 800 € eigen risico hebt, ga je niet zo meer verstandskies laten trekken. Ik zeg maar wat, terwijl je dat met 300 € eigen risico natuurlijk wel zou doen. Ik denk dat ik toch mijn gezondheid echt wel belangrijk vind. Ja, denk ik wel. Ik zou dat denk ik wel doen. Maar ik heb wel het geluk dat ik niet heel vaak naar het ziekenhuis ga nu, dus dat scheelt bij mij wel. Stel, het gaat om iets dat ik denk van, het zou wel fijn zijn, maar het is niet nodig, dan zou ik niet gaan. Alhoewel ik wel geloof dat er tegenwoordig een maximum staat op het eigen risico. Dus dat je per behandeling 150 € maximaal van je eigen risico kan onttrekken, zeg maar. Dus dan maakt het eigenlijk geen verschil meer, denk ik.